Geef hem! Geef hem! Geef hem! Alloemelaloemelalei! Alloemelaloemelalei! Oké, en die handjes van de rug in en we gaan klappen. Goed zo. Hey, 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 hey. Zingen, zingen. Gier het wat minder, zie jij van de leg. Zit je het wat zie je of rij je voor pech? Pien aan de kop of last van de maag? Flink aan de schiet, kopje van zaag. Haar komt te werken met het op de minste. Ik ga vast de lovens, wat dan op de vriezen. Lekker verkleiden, de hoofd zonder kant. Wegschud de kast, doet de muts op de kop. Het vies kan beginnen, dan slaat je erop. Iedereen begint nog met zingen. Nou allemaal met z'n allen en nou gaan we springen! Je maakt het weer laat. Pak je pilsje, je leg je verzaad. Je hebt hier om te eten, je hebt het te druk. Blijf je maar drinken en valt van het kruk. De bol is weer leeg, dus hier zet de lampen. Wat kun je doen met pilsjes happen? Oké, dus ik zeg, we doen de pilsje de moe. En ondertussen dat we steeds sneller gaan, wil ik u alvast bedanken. En een goede vastelovens toewensen. Ik wil niet dadelijk 50 interviews aan, maar we maken dadelijk één keer een feestje met ons samen. Rustig aan, moeten zitten, de toetsen.